Dit was precies de situatie, want ook in de oorlog was er hier een tramhalte. Die tram die heeft twee gezichten. Het was het transportmiddel waarmee mensen werden aangevoerd in gevangenschap en waarmee mensen werden gedeporteerd. Maar die tram was ook de dekmantel om kinderen te kunnen redden. Wanneer die tram op de halte stilstond, de bewaker die hier voor de Hollandse Schouwburg het gebouw bewaakte, geen zicht had op de crash aan de overzijde. En dan konden er dus ongezien kinderen uit de crash worden gesmokkeld. Die twee gezichten van de tram. We staan hier in de voormalige theaterzaal van de Hollandse Schouwburg in Amsterdam. Plantage Middelaan. En dit is nu een monument. Maar tijdens de bezettingsjaren was het een verschrikkelijke plek. Een plek van deportatie. Wat er hier gebeurde is dat tijdens de bezetting ze naar binnen werden gebracht. Daar werden ze geregistreerd. En vervolgens werden ze in de zaal naar binnen geleid en begon het wachten. Wanneer er kinderen bij zo'n gezin waren, werden die van de ouders afgenomen en overgebracht naar de crash. Aan de overkant van de straat. En daar begon zowel voor de kinderen als voor de ouders het wachten op deportatie. Wanneer die kinderen aan de overzijde zaten in de crash, was er een mogelijkheid om ze ongezien voor de bezetters weg te halen. Maar dat kon alleen wanneer ouders hier in dit gebouw toestemming daarvoor hadden gegeven. En er waren Joodse kinderverzorgsters. Er waren er 3 jonge meisjes, 18, 19 jaar oud. En die waren aangewezen om hier in de Schouwburg te komen, die ouders van een specifiek kind te benaderen en te vragen: ben je bereid om je kind af te staan, te laten onderduiken en naar een veilig adres te begeleiden? Achter de muur was de tuin van de crash. Daar mochten kinderen spelen. En tijdens de bezetting was het natuurlijk ook gewoon een tuin. En die tuin die grensde aan dit schoolplein. Er was een hek en een ligusterhaag die er groeide. En kinderen die zaten opgesloten in die crash. Joodse kinderen. Waarvan was besloten dat ze moesten worden gedeporteerd. Die werden over die erfafscheiding getild en kwamen op dit schoolplein. En mochten geen Joodse kinderen meer zijn. Ze mochten wel leven, maar moesten met een nieuwe identiteit verder. De kinderen die achterbleven waren Joodse kinderen die uiteindelijk zijn gedeporteerd en vermoord. Deze plek is het verschil tussen leven en dood. Die school die heeft dus de hele bezettingstijd door onderwijs gegeven. En scholieren kwamen hier naar binnen en naar buiten. Die kwamen via de zijingang uit die gang en die parkeerden hier hun fietsen in de fietsenstalling. Maar de kinderen uit de crash die gingen de andere kant uit. Aan het einde is een deur en daar stond de conciërge van de school. Conciërge van Wijngaarden, en die keek uit het raam of er een tram stond. Of het veilig was om de deur open te doen en die kinderen ongezien weg te smokkelen. En dan werden ze begeleid door een koerierster door deze vluchtroute die we achter mij zien.